Vanavond waren we hier te gast bij Kasteel De Schaffelaar, in Kasteel De Schaffelaar, tijdens de afsluiting van het toeristische seizoen 2019, waarbij zo'n kleine 80 ondernemers aanwezig waren, toeristische ondernemers. Er waren een aantal korte presentaties van mensen van het routebureau Veluwe, van Vitale Vakantieparken. Het ging over duurzaamheid. Onze energieregisseur Joost Straat heeft zich even voorgesteld. Het ging bijvoorbeeld over de academie horeca. Ik had namelijk van die opleidingen die je hier in de regio hebt, daar had ik nog niet eerder van gehoord. Dus dat was wel iets nieuws voor mij. En verder het fonds wat vanuit de gemeente extra erbij komt, had ook wel mijn interesse. Dus dat was leuk. Ja. Het was ook leuk om in korte tijd van zoveel mensen dingen te horen wat er hier allemaal gebeurt in dit dorp. Maar de hoofdgast was toch Ron Simpson over zijn avocado show. Ik ben Ron Simpson en ik ben van de Avocado Show en mocht hier een keynote geven. Dat niks te gek is. Een avocado restaurant had ook echt niemand bedacht. Maar het kan echt. Zolang je inleeft in wat iemand echt wil, dat je alles kunt maken, alles kunt doen, alles kunt bouwen. Dus als je iets leuks verzint waarmee toeristen of andere mensen een leukere dag kunnen hebben, waarom zou je dat niet doen? Het was heel inspirerend. Het is eigenlijk wel grappig dat je met een heel eenvoudig product als een avocado de wereld kan veroveren. We hebben een winkel, een bouwmarkt. En ik denk wel gelijk na van ja, hoe zouden we die dan nog meer in de markt kunnen zetten met relatief simpele middelen. Nou, ik denk waar Ron helemaal in geslaagd is, juist de creatieve manier waarop hij met een avocado, waarvan misschien jij en ik, nou laat ik voor mezelf spreken, waarvan ik denk avocado, waar gaat het over? Maar het hele marketingverhaal eromheen, dat er nu dagelijks rijen voor zijn restaurant staan, hoe hij dat gebracht heeft, hoe hij dat in praktijk brengt en daar nog ook op verdient. Ja, ik denk dat dat inspiratie is geweest ook voor vele toeristische recreatieve ondernemers vanavond. En tot slot was het de wethouder Didi Dorrestein die de avond afsloot en nog eens een keer het belang onderstreepte van toerisme en recreatie. We hebben zo'n 450.000 overnachtingen per jaar, dat is echt heel veel. Recreatie en toerisme is de derde pijler van de gemeente. Ja, en we hebben fantastische recreatieondernemers die er heel hard voor werken om goed gastheer en gastvrouw te zijn, waardoor de toeristen hier graag zijn. Deze avond vond ik een zeer inspirerende avond. Een goede avond omdat hij de contacten onderling te verstevigen. Dat ondernemers elkaar weer zien. Nieuwe acties bedenken, ook voor 2020. Benoemd in het promotiepakket gemaakt door Go Barneveld. Dat doet men goed. Dat mensen nog steeds interesse hebben. Dat ze massaal aanwezig zijn hier op deze maandagavond. Dat doet men goed. Het is heel belangrijk voor de horecanemers om hier te zijn, om juist de verbinding te hebben met de recreatie. Die toerist die hier naartoe komt, dat is een hele goede aanvulling op onze horecazaken. Om de omzet over het hele jaar goed te spreiden en de verschillende doelgroepen naar de horeca te halen. Op deze avonden zouden eigenlijk veel meer mensen moeten zijn. Want het toerisme is zo van belang, ook van de lokale ondernemers. Zoals voor mij ook, want ook ik krijg vakantiegasten in de winkel. Ik zou graag willen dat veel meer ondernemers beseffen wat de meerwaarde is van al die bezoekers aan Barneveld voor hun bedrijf, voor hun onderneming. Ze omarm vooral de toerist en probeer ook juist een steentje bij te dragen aan het toerisme. En bezoekers zo'n avond en dan zie je ook wat er allemaal gebeurt. Als je geen contact hebt met elkaar en niet met ideeën kan wisselen met elkaar, dan kan je elkaar ook niet versterken. Je moet het samen doen, je moet samenwerken en daarvoor hebben we elkaar nodig.